Verhalen vertellen en verhalen vertellen. Daar praten wij over om deze tafel. Want theateracteur Laurens van den Akker die steert van alle acteurs het meest op de planken. Maar hoe houdt hij dat nou vol? Ja, dieven die komen nog te vaak binnen met een babbeltruc. Nou, het politieman Wouter de Vries die houdt jou joenskerp met zijn tips. Welkom bij Wind. Op de dag dat dirigent Jan Vermaning waarom zocht op het leven van zijn vriend Jules Schelvis. Jules Schelvis oerleefde als enigste Nederlander de concentratiekampen Auschwitz en Sobibor. Na de oorlog zult het als zijn levenswerk om te vertellen hoe Sobibor en de Holocaust aan de volgende generaties. Mijn wens is dat u de essentie van mijn voordracht in eenvoudige woorden doorvertelt aan uw kinderen, zodat ook zij komen te weten wat er in de Tweede Wereldoorlog met de Joden is gebeurd. Dirigent Jan Vermaning van de Jouwer werkte intensief met hem geer en rekken met Schelvis bevreunen. Together brachten ze met het Nationaal Symfonisch Kamerorkest het stuk Er reed een trein naar Sobibor, dat het indrukwekkende levensverhaal van Schelvis in centraal stier. Ja, Vermaning dan. Zeg je me weer even waarom. Vreunskip wat je krijgt neemt, dan kun je me vaststellen dat dat nou, zo kwaad nooit versterend toch wel heftig is, of net? Ja, het is absoluut heftig. Het is eigenlijk dat je eigenlijk nou beseffen wat er net meer is. Het is zo'n innemende man wees, maar zo'n enorme drijfveer en kracht. Gewoon in een grote persoonlijkheid. Ja, ik vergelijk hem wel eens met Mandela, die zo vergevingsgezind is nog, maar toch zo strijdbaar en met trokjet en trokjet. En hij heeft altijd zijn verhaal verteld, maar de opdracht van de komende generaties moet het ik toch vertellen. En ja, ik besef me nou meer te meer, wij zijn nou aan de beurt, want we moeten nou het stokje oornemen, want hij was de laatste van Sobibor die nog leefde. En dus het is nou aan u om zijn verhaal terug te vertellen. Ja, dat zie ik wel. Absoluut, ja, absoluut. Ja. Wij hebben nou in totaal 12 concerten maar in deze vorm in Binnen- en Boetenloan. En we zijn nu bezig met het afronden van een lespakket voor alle squalberen in heel Nederland, belegingssquallen en ik op het voorzet onderwijs. Zodat we een monumentaal stuk hebben van zijn verhaal, mijn beeld, mijn lespakket, mijn vragen erbij, et cetera. Dat we de jeugd bloeien informeren over de oorlog. Dus ja, we zetten het terug. Ja, want jou kwam hem op het spoor, omdat je een persoonlijk verhaal vertellen rondom dan de Tweede Wereldoorlog. Nou, dan tref je dit verhaal. Dit is echt uniek. Hè? 18 mensen kennen heel leuk Sobibor, maar hoe leeft, nou, daar wie hij in van. En ik nog 6 oren concentratiekampen. En dan maakt je hem iets heel moois. Een muzikaal verhaal wat hij vertelt en je omlijsten dat. En nou, we kennen even zien een compilatie van oorloeren leuk muzikaal theater. Ja. En het komt binnen. Zullen we dat weer even vieren? Ja, doen we. Al snel merkte men dat er geen water uit de douchekop de kamers instroomde, maar een sissend geluid te horen was. Er ontstond al snel een gebrek aan zuurstof. Er moet een totale verwarring hebben geheerst. Er moet paniek zijn uitgebroken. Ze moeten gegild en geschreeuwd hebben. Dit niet te beschrijven lijden duurde ongeveer 20 minuten tot de dood door verstikking intrad. Zo hebben de nationaalsocialisten in koelen bloede 170.000 Joden in Sobibor vermoord. Ja, ik weet het goed, maar je zit hier aan tafel, maar kom wel even binnen, hè? Ja, ja daar krijg je piekenvel van. Ja. Hij dit jaar. Ja, wat betekent hij voor jou, dat je dit zou waarom zeggen dat hij dit kon? Nou, ik vind dat er het ken, dat is al heel groot. Hij had ik ook door zijn eigen boeken en zijn levensverhaal wat hij op papier zetten had. Van toen ik het letter weer waarom lees, dit ken ik gewoon net, dit kan ik net mooi maken, maar hij had het wel mooi maken. En dan, ja, hij is zo groot in zijn eenvoud, dat raakt het. En ook het zeg dat raakt het niet. Ik heb het ook kippenvel, maar ja, dus dit gewoon ja, zo zielig en zo dierbaar persoon dat mensen elkaar het onderdogen. En je doet het daar nog steeds.
En dat was zijn roeping om eigenlijk, en hij had ook wel zijn, dat was een zware last voor hem. Want hij zei, ik moet er elke dag maar dealen. Maar hij zei, ik vind het top mijn plicht om een verhaal, een beeld, een naam te gaan aan al die 24.000 Nederlandse jaren die in Sobibor daar al vergast binnen. Ja, waarom is die vrouw? Ja, hij is een vrouw en nog iets van 42 familieleden. Ja. Ja. En toch had je dan later in het proces zeggen dat Demjanjuk, de kampbewaker die dan nog voor het gerucht komt, had je dan jaren wat hij daar zei, dan is hij vrij mild of vergevingsgezind. Hè? Dan zou hij hoeft van mij net opsluiten te worden. Nee, hoe kan dat? Nou ja, dat begreep ik net. Volgens mij kennen net iemand dat begrepen. Hij is van nature natuurlijk het Joodse geloof hong die ongen. Maar zijn ouders hebben hem humanistisch opvoeden. En ik denk dat daar de kern ligt in zijn kracht. Toch altijd zijn in de goedheid van de mensen. En daarnaast van als iemand wat doet, dan doet er ik net helemaal uit zichzelf. Misschien is hij of zij wordt manipuleerd of is de situatie daarna. En hij hier er altijd ruimte voor in zijn hollen om het van oren perspectieven te beschermen. Ja. En daar is hij grote, in mijn eigen een grote man in. Maar dat zou eigenlijk snap ik het net. Maar leert ik je dan toch wat voor jezelf? Want wat maakt je het weer oereldrok om? Nou ja, nee, het is. Ik snap net dat de wereld zo raar in elkaar zit. En als ik bij mezelf emotioneel soms denk van, nou ja, jongens, dan doe je toch zo en doe je zo. En dan snap ik net dat hij zo vergevingsgezind is. Ik bedoel, hoe kan je in iemand zitten die dus verantwoordelijk is voor 120.000 jaren die vergast binnen, die het in alle taal ontkent. Het eerste wat Jules is, Demjanjuk, do heeft het niet in, do is de leidinggevende, do is verantwoordelijk en dat met zwart op wit. En hij had in de rug te zeggen, dit maar gewoon naar huis gaan, hij mag naar huis gaan, en dan mag er gewoon wijnen, geen enkel probleem. Maar het moet de geschiedenis ingaan dat hij de verantwoordelijke man weer. Dus hoe kan hij dit dragen, die trauma's die er al in mooi maken had? Hoe uitert hem dat op een gegeven moment nooit savaliëren dan? Ja, ik denk een heel soort in zichzelf, altijd, wat het dien heeft. En hij heeft zijn vlucht altijd genomen in muziek. Muziek weer een onderdeel in zijn overleven van alle kampen. Wie moet zijn vrienden. Althans een vriend die de kennenleerd heeft. En ze joegen elkaar tijdens de hele zwiere periodes muzikale raadseltjes. Ze hadden van nou, dit floot bijvoorbeeld een bepaald thema. En toen zeiden de oren, oh, dat komt uit het vioolconcert van Bach en het tweede deel en dat soort dingen. En daar kregen ze weer positiviteit terug. Maar ik vooral even denken aan iets oors. En zo heeft het toch volhouden kent. Jan hadden beelden van het slot, hè? Oh ja. Ja, prachtig. Ja. Nou ja, prachtig. Heftig. Succes de komende dagen, want er zit nog een heel soort te wachten. De begrafenis onder oren, weet je, nog een rol in spelen. Ja, klopt. Ja. En dat moet een mooie afsluiting worden. Absoluut. Ja, bedankt. Doch weer. Graag niet. Ja, we zullen verder maar babbeltrucs, want dat gebeurt heel iets vaker. Even de meterstonden opnemen of gewoon iemand die het onbelt en die vertelt een heel sneu verhaal. Ja, die babbeltrucs die komen heel iets vaker voor. En wij dachten, nou, dat is misschien wel een mooi moment om eens even met onze expert daarover te praten, Wouter de Vries. Ja, babbeltrucs. Ik bedoel, ik denk altijd, nou, dat gebeurt je toch net dat hij onderdoor komt. Dus dan maak ik even belly, maar het gebeurt een heel soort, hè? Gebeurt, absoluut. Het gaat maar pieken en dalen. De babbeltruc is eigenlijk om kwart te wijzen. Om een belly bij name een oudere meisje en mooi de smoes binnen te komen. Het slachtoffer onder de praat horen, wilst oude meisje naar binnen gaan, die te sieraden en tjeld worden. En dat is gewoon een hele laffe manier natuurlijk. Ja, we zorgen een heel soort. We kunnen even ik geloof wat krantenkoppen even voorbij komen zien. Waarin blijkt dat er een heel soort mensen kan onbellen en dan echt binnenkomen. Just die jong nog, nevens mij, een man. Ja. 4 uur nachts onbellen in Ljouwert. En die, dan komt de vrouw onderdoor en die zei, nou, lip me er even in. En het gebeurt. Ja. Hoe dan kan je zien hoe goed van vertrouwen mensen soms binnen. Die moet helpen hebben en die kan helpen. Wil ze toch achter de regen om bestellen worden. Ja, het is schandalig in principe. Maar het kent je het werk niet meer. Zit je de mensen op tafel die het wel eens meemaken, hè? Do? Nee, ik heb gelukkig nooit meemaken. Nee. Maar dan ben je in Amsterdam. Maar als je nog wel het bedrijf zien hoe de jongens, wat dan?
Nou, dan als het vreun die belly meestal is van tevoren, we appen even. En dan, maar als hij een oorbelt, ik ben op trein, dus maar zijn telefoon opnemen, maar als iemand net kind, dan doe ik net die jippen. Nee. Ja, of ik zie wat mast. Of... Ja. Maar wij hebben misschien wat te volle platteloon of zo, dat we nog te vertrouwen. Ja, dat wel. En ja, die criminelen die zie je natuurlijk, die zie je ik de zwakkeren op en die zie je natuurlijk ik de ronde op. Hè. Met name hier in Friesland, Grens. Met name mooi, wat is de cv-monteur die op dit moment heel actief is in Noord-Nederland 30 keer vanaf februari. De cv-monteur. De cv, ja, die gaat bellen aan en die wordt binnenlitten en het slachtoffer wordt naar boven gestuurd om de cv uit te doen en hij haalt de zaak leeg. Ja, op dit moment zie je een geval in Friesland. Ja, nou, daar heeft even voor u bij Jan Mulderwest. Ja. Die riet dan mooi een soort van preventietruck door Noord-Nederland. Nou, ik heb even zien. Ja, hij had er oerlijk verstand van. Nou, daar heeft een heel soort verstand van. Ja, zeker. Er binnen mensen dwanden om zich uit te gaan als meteropnemer, cv-controleur, die net besteld binnen, maar toch onderdoor komen. En dan letterlijk dus dat het spul fort is. Hoe kan het dat mensen, met name ouderen, dat zo makkelijk intrapen? Nou, dat is een stukje vertrouwen. Mensen vertrouwen nog de maatschappij. Die vertrouwen de mensen zelf nog. En die hebben nog net zo snel argwaan. Nou, en dat is eigenlijk de doelgroep van dus mensen met de smoes onderdoor. En wat wordt er nou hoofdzakelijk stellen? Het is hoofdzakelijk sieraden en yield. Zo nou en dan wordt er nog wel een telefoon, een mobiele telefoon of een tablet maar. Wat kunnen deze mensen hier nou zien doen om deze oplichters, dieven, criminelen zien te houden? Sowieso dit net in samen binnen. Vreeg je van waar ben je, wat doe je, vertrouw je het net door de door net hier. Maar wil je toch zien waar het is, dan kun je een spionnetje in de door broeken. Of je zorgt eerst even voor het ruut van waar is het. Vreeg je om een legitimatiebewijs. Je kan ik een kierstandhouder op het doorbroeken, dat je de door op een kierke hier me zetten kennen en toch zien kennen van waar zit er van die door. Mensen die het toch vreemd vinden, het wat verdacht vinden, dit ze dan gewoon 112 bellen. En van hen wie het 112, daar red je levens mee, maar daar pakken we nou ik boeven mooi. Ja, we kregen even tips, maar daar zou het in Amsterdam brekken ze gewoon in, Claire. Ja, dat was net zo moeilijk hoor. Ja, ik ben op de Baliestraat en ik ben het Sinoer, het politiebureau. En al je kamers onder het politiebureau. En dan komen ze gewoon doorheen. En dan komt de politie onderdoor vregen, hashtag iets doen. Ja, ze doet het volle brutale volgens mij. Ja, maar hier komen ze dus nog onderdoor. En je krijgt al een heel soort tips maar, wat met je net. En vrij logisch misschien ook wel. Ja. Maar stel je voor het gebeurt je, en dat viel je natuurlijk denk ik heel onnozel. Want je hebt in binnen weet ik net dat het onnozel is. Ik denk dat toch gewoon mensen er gauw in traapje, dat aan de ene kant. Maar omdat we goed van vertrouwen binnen, geven we gauw maar die mensen, omdat we mensen helpen willen. Mm-hmm. En ja, dan trapen we erin, zeggen we dan, maar dan kan u zien erin, dan kan je altijd niet aan hoe komen. Ja. En dan ben je gewottes kwijt, vaak beurzen dus, begreep ik, en sieraden en laptops en zo. Hoe krijg je dat weer om? Nou, het beste manier is natuurlijk om vooral je sieraden, want dat is momenteel het roversquad, om dat heel goed te registreren. Goed foto's te maken, heel gedetailleerde foto's te maken. En zet dat op stopheling.nl. Of maak je van je eigen database daar een soort fotomap van dat je die foto's altijd weer herleiden kennen naar de inbraak. Want zaak kan de politie in principe zien van waar die sieraden bij welke inbraak voortnaam binnen. En bij de eigenaar weer om te brengen. Jan, heeft u dat? Heeft u van alle sieraden een foto maken? Of van die zoveel sieraden heb ik net. Ten eerste. En ten tweede, nee, dat heb ik absoluut net. Dat denk je toch net om nooit? Nee. Ja, ik weet het net. We hebben een kentekenbewijs voor de auto. Daar hebben we alle agenten op staan. En ja, we willen natuurlijk je eigen spul weer waarom. En ik ga er foto's van maken van mijn spul. En ze binnen er wel volle meer mensen. Okay, maar dan heb ik natuurlijk nog de generatiekloof. Ik bedoel, als de oudere mensen juist ontsputsen worden, met dit soort zaken, die ben wat minder, denk ik, in staat om dingen te fotograferen. Daar zit wat in, maar er is hier natuurlijk ook wel familie of kennissen of vrienden die je daar wel bij helpen willen. En ik denk dat we die mensen gewoon, de oudere mensen even in handen nemen willen van jongens, zullen we dit en dan kom ik jongen onderdoor en zeg schik je even helpen, maar je ziet daar een kistje op een foto te zetten. Dat is daar een babbel. Oké. Nou, bedankt in ieder geval. De meesten krijgen we wat alerter van. Ik hoop het. Ja. Ja, in oren van de bekendmaking van de winnaar van het Frieske Verhalenwedstrijd, dat we Tongens die in Bient, verhellen wij nou deze week de verfilming van het winnende verhaal van Vliene hier. En dat is Rjochtdai van Janneke de Boer. En Joet zeggen we deel 2 ervan.
Overnight vuur skop ik om je heen en mijn nagel klauwen. Ik raas als een barig en brek los. En ik zet het op een draven. Dieter, ik kom eraan. Karkje, om je heen hebben we te praten. Hoe toch ik mijn eer en eer ben. De dies in mijn holle verdwijnt staren gewoon. Thee, ze drinken thee. Waar ben ik? Met je, mevrouw Namersma. Heb ik een kopje thee? Ik zoek het frommeske ijskenken. Eerst heb ik een zoeken, denk. Alsjeblieft. Je stilt me, oor eeg ik de roezemoezige kamer. Tjenomi zit een vrouw te slommen. Zou we je feest zet? Waarom dat niet meer wat? Hoe restig schouw ik in de werper stoel. Als ik steen ga, komt het frommeske op me ta. Waar gaan we heen, mevrouw Namersma? Nergens. Ik zie je het huiske. Het huiske? Dat is immers aan de andere kant van de gang. Weet je dat net meer? Zie me krek uitsprutsen als ik al verder in. Else stap goed trotacht. Dit is mijn laatste kans. Ik moet zien dat ik je wij kom. Leven of dee. Leven Dieter weer best. Together kennen wij de vrouw aan. Ik zal die vinden. Hier is door de drompel viel ik de bevrijdende wien om me hollen. Hij had thuis zijn dat er op mij wacht zal. Ik moet zien dat ik bij de eendracht kom. Daar leidt de grif op een naaldschouder te wachten. Lieke zoos. Mijn wangen worden wierd. Ik zal de tranen voortvaaien als ik de teren op de ref van mijn handen waard. Door is de oudermarkje, bruivel ik verstuiveren. Boeten is het fris. Ik verneem het net. Ik kan maar hier een doel vregen. Dat zul je morgen hoe dat daar in tentoons die maken wij in een speciale uitsturing de winnaar bekend van de verhalenwedstrijd. Ja, theaterleefhavers die kennen haast net om hem heen. Acteur Laurens van den Akker is dit seizoen in haast alle vaststellings van theater te zien. Hij begint er al om te luisteren. Ja. Ja, vanmorgen speelt er in de vaststelling Het Famke en de Twijfeler. Nou, tussen de drokke repetities al hierin had hij toch nog even tijd vonden om hier te komen. Want dan is het echt wel heel druk. Ik heb even teld. De Meeuw, Groen, Thuisfront, Heimwee naar Huddegriep, Het Famke en de Twijfeler. De weer iets van Wielgeregeer. En dan naast nog Kingdom of Earth. Kingdom of Earth. En Kamp Holland. Dat is de hele dag aan de Dexter Energy. Dat ken het hoor. Nou, dat valt door mij. Ja, ik eet gewoon een soort en goed. En ja, iemand ergens bij jullie. En ja, volle sliepen en volle sporten. Om het daar een beetje te hollen te krijgen. Ja, of de vraag is van dat we gewoon safvolle inzetten omdat ze talentvol best. Of omdat er onder daar helemaal niks zit wat te spelen kan. Zij het maar.
onder mij niks zit. Wat Ja, dat er net genoeg hoort acteurs binnen. Want... Ik weet het net. Op, Ik weet het net. Dat wou ik net als eerste. Nee, dat is een rotsvraag. Zullen we gewoon eerst even zien, nou, was het al in je dorst en West in Spielen heeft er een mooi compilatie van maken. Ik, Adriaan Mol, ik schrijf een dagboek. Eens zal men dit dagboek terugvinden. Hé jongens, echt super gezellig, ja? De hele dag meesting om bed. Het zou zo fijn zijn dat je mij eens wat vreeg je. Orde! Hey, orde! Orde, jongen! Orde! Orde, jongen! Dwarpsfeesten, jitjes, voetbalfeesten. Ze binnen er altijd een kleid zat de jet en mij een zin dat erbij jet. Ja, dan is de vraag altijd werkt, zie je nog maar het meeste genoegen op waarom? Ja, nee, alles wel. Alles heeft een oren herinneringen. Ja, alles heeft een oren lading of zo. Maar Wouter zou krijgen, de keten, dat is al luisteren. Dat vond ik een hele sterk. Waarom vond je dat? Ik vond dat er heel natuurlijk luid als wiest echt helemaal vlammen. En ik vond dat heel sterk spelen. Die uitdrukking elke keer, die non-verbale uitstraling. Ja, ik vond het gewoon heel sterk. Ja. Maar dat had zo met mijn beppen. Ja, dat heb ik van mijn beppen, denk ik wel, ja. Ja, nee, ik vind het altijd lastig omdat wij waarom te zien natuurlijk dat vooral op het theater dat we het dan filmen en dan denk ik, hé, maar voor het oorst waren of zo. En als het op film zit zoals de Kate, dan ja. Dus je er zelf weer kritisch naar? Bijvoorbeeld naar de Kate of naar al die producties? Ja, ik ken het net heel vaak bij waarom zien. Dus als de Kate ik dan elke keer, ik heb nog een keer weer helemaal bij waarom zien en dan denk ik, oh ja, dat is ook nog wel oorst waan, maar oh ja, dat wie toen heel snel en dat wie toen derde en dat kon dat moeilijk. Dus dan, ja, er zit heel veel onvers natuurlijk in. Ja. En als kiezen tussen film en theater? De afwisseling. Het is allebei heel speciaal en theater het iets wat film net het en wat muziek ik wil op een bepaalde manier het, maar theater bestaat bij het moment. Ik bedoel, de kist net delen is op die nachtkastje, de kist het net whatsappen, de kist het net downloaden, de kist het net op pauze zetten. Het bestaat er en ik heb af en toe het idee dat mensen dat net genoeg door dat het zo bijzonder is. Dat is echt mij makkelijk. Wat voor emoties en wat er gebeurt op het toneel. Wat voor heel vaak ik wat mensen voor het eerst bij een voorstelling komen die denken, hé, wat gebeurt me nou? Wat is dit? Er gebeurde iets en dat werkt terug op mij. Dus dat doe ik altijd samen met de hele zeel. En dat wil ik jongere mensen graag mee aan om weer naar het theater te komen. Want het is een orenbeleving in de film. Oké, het is net 3D en er zit geen bas onder de stoel. Maar er krijgt iets oors, was nooit failliet zelfs. Maar op de vraag, wat er stelt weer van hoe was het vol? Ik joeg mezelf even een antwoord, zeg maar. Maar ik krijg alleen maar meer energie van het werkje. Ja. Ik zag je altijd als een pudding in me waar ik niks doe. Ja, en zolang ik maar werk is het perfect en ik heb alleen maar energie. Ja. Ja, maar dat was natuurlijk die partituren, hè? Dat was het goed in Holland, maar met al die lapenteksten nog erbij. Nou, is dat juist als je wist van ik ruit zie hoor, dan komt dat wel van nature of zo? Ja, het zit op een gegeven moment gewoon in die lief. De repeteert dat en dat sliet erin en dan kist er mijn watch en dan kist er met rock in. Dus dat vier is net samen. Nee. Dat wordt in je en dat wordt. Ja, ik heb wat tijden gehad, bijvoorbeeld met de Kate, toen die 2 producties tegelijk en de Kate in het weekend erbij en ik heb nog een week achter elkaar werken zonder vrij te hebben. En ik lijk gewoon te trillen op een gegeven moment in mijn bed omdat ik net meer rondkoer. Toen dacht ik, oké, nou maak ik echt iets voor een keer in mijn patroon en ik nees is en. Maar elke rol had ik een bepaalde personage natuurlijk. Ja. Dat mag ik wel in je leven. Die karakters. Ja, maar vergelijk het ik wel eens iets met een kok of zo. Ik bedoel, op het moment dat de kaart voort, maar meestal wordt toch nog iets van de orde kaart of zo. Dat zit er gewoon in. Dus al die gerechten, ja, dat wist op een gegeven moment gewoon dit is de soort, dat daar en dat daar. Een glasje wien erbij neem ik gewoon. Soms moet ik een glasje wien erbij. Maar al die nijdsprong. Maar daar wennen ze nog, daar wennen ze dus in Amsterdam. Spelen ze een soort in Friesland. Ja. Heeft er net ergens het gevoel van, nou, laat ik het hier maar gebeuren. Hè? Nou, ik heb nou wel grote vaststellings die laat ik het ergens op zie. Is dat nog een ambitie van jou? Ja, maar ik heb net het idee dat ik het er nog net opziekje. Ik ben theateracteur, maar ik ben freelance acteur. Ik speel in films en in series. En
Ik heb Volunteer Kamp Holland opgenomen, dat komt nu 22 mei. Ik heb mijn eigen gezelschap, Akkers en Velden. Daar geven wij in mei in première. Dus dat is net vast om theater en Nee. En ik kijk nu ook gewoon audities bij castingbureaus, dus er rint heel vol. Het is net... Theater is wel een soort van vaste basis, een soort van vaste uitvalbasis. Maar ik kies heel erg bewust voor theater, omdat ze mij heel erg de kans houden om te ontwikkelen. Om jezelf te ontwikkelen. Ik mij nou met Famke in het twijfelen. Het is... Ja, dat is mooi, hè? Is de première? Of een soort van première. Ja, de eerste try-outs. En daarna geef een soort van... dit is echt een ontwikkelingsfase voor jonge mensen. Wat betekent het als om als 20er in Friesland te spelen in een dorpshuis? En lukt dat? Komen de mensen op haar? Dat is, voor u zou je nee. Maar ik heel spannend en ik heel erg leuk om dat uit te vinden. Ja. Nou, ik wens je er een heel veel succes bij. Bedankt dat je er in ieder geval weer is. Jim, heren, tegen dank voor je verhaal. Bien zit er over op. Voor nou, jou dank voor het zien. En ontmoeten. Dag. Nou, ik krijg wel energie van Bien. Nou, ik net hard aanmist. Ja, oefen nu maar even lekker trouw op die bal, want morgen zeggen wij in Bient hoe het leger van Grutte Pier traind wordt. Mooi, een militair bootcamp. Oké. Nou, dan kist dan morgen even op de bal. Oh.